Dat jij er al een beetje bij. Ja. Nou, zal ik je nog wat vertellen? Ik geloof dat ik beter mijn bek horen kan. Hij is pessimast dan Gismarijen. Hè? Ik ging vroeger een maat. Gooitsen. En Gooitsen en ik, wie een speciale baan. Dat, we zijn geboren in hetzelfde dorp, we in dezelfde leeftijd. En we deden alles together. En we zijn altijd binnenwandelen. En, als kind had ik een vriend waarmee ik alles deed. Als hij begon te vechten, dan vocht ik met hem. Ophoren, ophoren. Ons doet het even normaal. Ophoren! Ophoren. Ja, zet maar even del, ja. Ga maar even naar de wc of zo. Ik ga weer een mooi lang verhaal. Hey, ik zal het net te lang horen, hè, want Gooitsen en ik, we deden alles together. We gingen altijd together te kaarten, te biljarten en te darten. En we gingen ook mijn mannen te visken. Op zaterdag vaak even bij de Saturday Night Fever. Bij Jan Travolta wie er ook altijd bij. Maar we werken ook in hetzelfde bedrijf. En we kaartpoelen altijd en hier weer Lasker en ik weer Lasker. En we gingen altijd in Prudde willen, mijn man, dat kost altijd mijn laadje. En we gingen altijd een beetje de gek met onze voorman. Maar op een gegeven moment toen kwam er dus een functie vrij als voorman. En Gooitsen die uit de gang solliciteerde daarop. Nou, was dat net leeuwen. Hij kreeg dat ook nog. Maar het slimste weer, hij ging dat gewoon eigenlijk nog doen. En vanuit die dag dat hij zeg maar, de reden overal aan hier, en die jongen gewoon heel nog verloren, 180 graden door de kant op. En dan weet je geen Willem meer en hij kon de koers neer bij mij en hij verloor gewoon in nazi. En ik kreeg een scurf van die vent. Ik kreeg echt een scurf van die vent. Maar ik ben net de enigste. Want het hele bedrijf, iedereen kreeg een scurf aan Gooitsen. En dan wil ik hem even een verhaaltje, een heel kwart verhaaltje, en dan hoor ik weer op met mijn geuzel, dan is het weer gebeurd geweest. Maar om even aan te gaan, hoe hekel had weer hier aan Gooitsen. En je weet het, dit is theater en ik het al, wat je, is bijna leeg. Ik je het al heel pruttig verteld. En je weet hoe het werken die er onderaan. Het is een prutte zwetsverhaal. En heel prutte, dat is net weer. En een prutte is net weer. Maar dit, wat ik nou vertel je, dat is sterrenweer echt gebeurd. Ze weer dat ik in zie. Sterrenbar weer. Oké. Ik weet dus op een dag wie ik douane in een scheepssectie. En die stier in de loods. En ik zie het in een kettingbak te lasken. Dan komt die ankerketting in en alles. Technisch verhaal. En dat boeit net verder. En ik weer mijn CO2 aan het lasken. En op een gegeven moment ik denk van, nou, ik wil een checkje roken. Dus ik doe die lashelm en alles ook al. Maar door de ankerkluis kon ik zeg maar door de hele loods heen zien wat er al gebeuren. En ik zit roken. En op een gegeven moment zei ik wel, uit het kantoorke kwam Gooitsen, hè. We zien overal ons in helm op. Zo stapte daarom. Even zien dat iedereen gewoon aan het werk weer. Was een SS'er, paradeert er daar door de loods heen. En verderop, daar is die Jappie. En Jappie die weer materiaal aan het aankwatsen, die weer strippen aan het knippen bij de knipskeren. Dus die is die hier. En die weer zo bezig. En
En ik zei wel dat Goortsen die rond daar heen. En ik liep weer zo. Dat doet ze nou net, jongens. Zo'n simpele ziel en aan de onderkant. Ik doe het wel even voor. Dus Goortsen met zijn handje gourige graftakken. Daar onder het materiaal. En ik weet niet wat er gebeurde. En Jappie, die verstapte hem tegen. Per ongeluk. Weet ik het. Maar in ieder geval. BAM! Vinger eraf, hè. Oeh, jongen. En ik had van mijn levensdagen nog nooit in zag razen jaren. Hij jankte het uit. En hij stond daar en het bloed spoot eruit, hè. Dus ja, dat was al die commotie. En op een gegeven moment die jongens die gooiden ze mij in het washok en doeken eromheen. En ambulance. En die vent in de ambulance naar het ziekenhuis staan. En nou, op een gegeven moment, toen we al weer een beetje bijkwamen weer van het laatste. Nou ja, toen ben we een beetje weer aan het werk gegaan en zo. Maar Jappie die zei ze me van, Emiel, kun je me even helpen? Want het is nog een soortje bij de knipskeer. Dan laat je al je bloed, dus hoor. Ik zei, nou best, ik help die wel even. Dus wie zit net met zijn bijen en wie vindt dat bloed wat rond opdeppen, man. En op een gegeven moment ik denk, hé, wat leidt daar? Oh, die vinger nog. Ik zei, Jappie, machine, jongen. De vinger van Goortsen. En sterren weer, hij bedenkt hem net. Hij pakt een dikke smeethammer. Die krijgt er net waar. En dat is zo'n hekel wat we in om die flikker Goortsen. Nou. En daar had ik een vastkoel, maar... Juist, ja, mijn kameraad.